tijden waar ik bid, mijn God, ik wil niet meer je leven. Jaren, ja, op mij en spaar mij die tranen. Het voel ik verloren en verdwaal op aarde. Jaren, ja, op mij en spaar mij die tranen. Daar komt tijden waar het voel ik aan niet meer, nee. Daar komt tijden waar ik bid, mijn God, ik wil niet meer je leven. Jaren, ja, op mij en spaar mij die tranen. Het voel ik verloren en verdwaal op aarde. Zo waardeloos, het voel ik het die waarde niet. Voor mijn naaste zal ik mijn laatste geen. Jere, help mij en spaar mij die tranen. Dat voel ik verloren en verdwaal op aarde. Ja, mijn eerste vers wil ik neerleggen. Dat gaan oren hard, breekt zit zo huizen. Een jong braaf wat groot raakt zonder education. Heeft de richting in je leven, waar ze destination. Ja, die braaf zijn naam, dat is Peterson. Allemaal kijkt neer op hem, allemaal denk is dom. Baie weet hij woont op straat en leven uit de droom. Niemand wil hem jou, P en Pieter is nog baie jong. Maar zijn leven heeft veranderd naar een misdaad. Pieter kreeg een girl en Kayla kreeg een miskraam. En daarna begint Kayla weer vermist raak. Pieter is alleen en hij moet maar in een pijp slapen. In ogen schrik Pieter wakker en hij zei dat hoekom liever hij God kan hem wegvat. Pieter wil zijn eigen leven kortkap. Suicide op zijn mind, hij verdrinkt in een zwembad. Daar komt tijden waar het voel ik aan niet meer, nee. Daar komt tijden waar ik bid, mijn God, ik wil niet meer je leven. Jaren, ja, mij en spaar mij die tranen. Het voel ik verloren en verdwaal op aarde. Zo waardeloos, het voel ik het die waarde niet. Voor mijn naaste zal ik mijn laatste geen. Jaren, ja, mij en spaar mij die tranen. Dat voel ik verloren en verdwaal op aarde. Kom, ik vertel jullie nog een story, man. Iets wat mijn hart gebreken, doe ik word ervan. Het gaan over de dame wat bij oom en auntie groot geraakt. Het van naar mijn pa uit mekaar gegaan. Zij was 7 toen al om, zij is de kans gewaagd. Zij is stil gebleven, was jong, dom en onervaren. Ja, die poging was gedreven, ja, maar wat had zij geslagen? Wat zou zij gemaakt het in? Waar zou zij gestaan het in? Het bleek tranen wat zij je niet aan de huil. Zij het vrienden wat die daar was op haar dak is thuis. Zij het iemand hoe dat gewoon maar net die pad te wijs. Zij het iemand hoe dat gewoon maar net te helpen lei. Zij besluit toe om mijn auntie te vertellen van. En ze laat je toegedraaid, hij is uitgevangen. Zij het uitgetrekt tot bij iemand wat erbij kan staan. Als zij had het lekker niet, maar zij het toe away gegaan.